We stappen hier nu een paar dagen om in Londen en hij is vooral richten op het sportieve aspect. Maar hoe zit het met de beleving bij de sporters, hun familie en ook de supporters van deze Olympische Spelen? Als je terug Londen rennen, zag je oeral verschillende nationaliteiten. Voor zelfs een protte Britten, maar ook Braziliaan, Spanjaarden en Amerikaan. Ze zijn enthousiast. It's pretty exciting. It's pretty exciting. A lot of fun. What was the best so far? The opening ceremony is by far. Bij de openingsceremonie wie ik de Fries Klaas de Boer aanwezig. De boer went het al meer dan 10 jaar in Londen en had het hele traject van de Spelen meemaken. Son Jolien binnen de Olympische Spelen gewonnen. Dat was toen een enorm groot feest. De dag daarna wie een enorm drama. Dat is toen die metrobommen ook in binnen. Dus dat wie het land van enorme jubel naar drama. En nu naar zo'n lange jaren. Het is een land waar mensen graag overal over klagen. Dat ging terug tot sinds maar een week van tevoren. Maar ik denk dat juist die sfeer omslaand is en dat nu iedereen in feeststemming is. It's fantastic. I went to the opening ceremony concert at Hyde Park and it was amazing. Everyone singing the national anthem. It was really cool. Yeah, it looks like everybody is happy. Yeah, definitely proud to be British at the moment. It's a very, very good feeling. Voor de meeste sporters en begeleiders spreekt het Olympisch dorp het meest uit de verbeelding. Ja, het is echt super. Ja. Gewoon het idee als je rondloopt in het Olympisch dorp en er zijn alleen maar sporters om je heen en iedereen is met zijn sport bezig. Als je 's ochtends na het ontbijt loopt, dan komen er marathonlopers langslopen of mensen zijn aan het boksen, aan het oefenen. Dus ja, het is echt gaaf. Heel leuk om te zien om eigenlijk de mensheid in zijn meest extreme vorm te zien. Je ziet ze van alle culturen en dan de allergrootste mensen, de allersterkste, de allerkleinste. En met alle bijzondere fysieke talenten die de verschillende sporten vragen, dat vind ik ontzettend gaaf om te zien.